Genietend van de herfst en de winter, de bekoring van het bos in de lente en de zomer, dat vindt u bij pannenkoekenrestaurant De Duivelsberg in Bergendal. Waar u genietend in het groen in onze oude herberg in de stemming wordt gebracht voor een oer-Hollandse pannenkoek. Pannenkoekenrestaurant De Duivelsberg in Bergendal. Alle seizoenen genieten. Kijk op www.duivelsberg.nl. Mandy Broeren uit Mil is door in het tv-programma The Voice of Holland. Vrijdag overtuigden ze in ieder geval 3 van de 4 juryleden. Had jij dit verwacht? Nou ja, nee. In de zin van dat ik allang blij was dat ik mijn nummer kon gaan doen. Want ik was echt op van de zenuwen. En ik werd helemaal hyper de pieper ervan. En toen ging die deur open. Denk ik, oké, nou wil ik gewoon mijn liedje zingen. En dan hoop ik heel erg dat daar iemand voor mij gaat draaien. Had je een voorkeur voor een coach? Ik durfde niet te hopen dat er iemand zou draaien. Dus ik zou al lang blij zijn geweest als er iemand zou gaan draaien. Maar ja, toen na 2 seconden Marco gewoon zo omdraaide. Vanaf dat moment ging ik ook op automatische piloot. Want dan ga je veel te veel nadenken. En dan ga je denken van, oh, ik ben door. En oh, wat gaaf. En, oh, er is iemand gedraaid. En ja, dat je dat hebt bedacht, dan draait Roel van Velzen. En dan denk je, maar ik ben door. Maar, maar dan moet ik ook nog kiezen. En ondertussen moet je ook nog zingen. En dan is het, dan moet ik ook nog kiezen. En oh, wat gaaf. Oh, wie zou ik nog kiezen? En dan bam. En dan Nick en Simon. En dan, ja, ik denk, ik zei, nou weet ik het helemaal niet meer. Maar toen was het ook alweer het einde van het liedje. Toen moest ik ook weer omhoog. En nou, toen moest ik me daar weer even op concentreren. Ja, en toen ik klaar was, dan dacht ik echt van, waar ben ik nou? Waarom heb je uiteindelijk voor Marco gekozen? Gevoel, vertrouwen. Hij drukte na 2 seconden. En zijn reactie op mijn auditie gaf mij ook de energie om die auditie zo neer te zetten zoals ik hem deed. En ja, zoals zij daar allemaal zaten, was gewoon fantastisch. Dat gaf mij weer de motivatie om hem helemaal te doen. En gewoon zonder concessies daar te gaan staan, ja. Kon je ook vinden in het commentaar van Treintje? Ik kan me heel goed voorstellen dat Treintje heel kritisch is als ze haar eigen liedje hoort. Ik bedoel, als je je eigen liedje van voor naar achter en van achter naar voor kent en je doet hem dagelijks, wekelijks, je zingt hem zelf heel veel natuurlijk, dan ben je heel kritisch op je eigen liedje. Dus ik snap dat heel goed, ja. Waarom heb je besloten om mee te doen aan The Voice? Ik heb besloten om mee te doen aan The Voice omdat ik 2 jaar geleden heb ik ook meegedaan. En toen had ik net voor mijn eigen gevoel ook het verkeerde liedje gekozen. En toen had er niemand voor me gedraaid. En dat zat me toch niet helemaal lekker. Ik dacht, nou weet je wat, ga het gewoon nog een keer proberen. En ik, het tweede jaar deed Marco al mee. En dat was al te gek. En toen had ik al zoiets van, dat zou wel heel erg gaaf zijn. En toen ging Treintje meedoen. En ik zag dat het programma bleef gewoon nog steeds leuk en aantrekkelijk. En toen heb ik me op een goede avond toch maar weer ingeschreven. Want wat is jouw missie? Winnen? Mijn missie is om zo ver mogelijk te komen in deze wedstrijd. Ja, want anders doe je ook niet mee. Je schrijft je in om deze wedstrijd gewoon tot het einde mee te doen. En dat is natuurlijk super spannend. Ja. Denk je dat dadelijk goed te kunnen combineren met je gezin? Nou, ik heb natuurlijk een heel druk leven, want ik heb mijn eigen bedrijfje, gezin, ik zing en ik ben veel weg en ik ben ook wel heel veel thuis. En ik denk wel dat ik dat kan combineren, ja, want ik heb wat dat betreft een hele goede basis hier thuis. En dat is nog wel het uitgangspunt wat je nodig hebt als je hieraan begint en als iedereen daar gewoon achter staat en erin vertrouwt, dan komt dat helemaal goed. Ja. Neemt het op dit moment al veel uren in de week in beslag, The Voice of Holland? Ja, nou ja, goed, het neemt inderdaad al wel een hele hoop tijd van je in beslag. Maar ja, tot nu toe hebben we dat prima kunnen combineren. En het is nu vooral na de uitzending, neemt het in die zin veel tijd in beslag dat je niet eens meer normaal je telefoon in kan. En eventjes naar de winkel kan, want eventjes is er gewoon niet meer bij. Dat wordt wel 3 keer zo lang als normaal, zeg maar. Omdat iedereen natuurlijk super enthousiast is. En dan word ik weer enthousiast en zo'n gesprek duurt dan heel lang, want praten ook heel veel en dan ja, weet je. Dus in die zin neemt het ook nog eens heel veel tijd in beslag. Hoe groot schat jij je kans in om te gaan winnen? Nou ja, ik vind het heel moeilijk om te zeggen hoe groot ik mijn kansen inschat. Opdat ik er gewoon van uitga dat wat ik doe het beste is wat ik op dat moment kan geven. En dat is hoe ik erin sta. Ik geef alles wat ik heb en dan is het aan de coach op dat moment om een keuze te maken.
Ja. Kunnen mensen meer of Mindy op een bepaalde website vinden? Ja, nou, ik heb mijn eigen website. Dus als mensen meer over me willen weten, dan kunnen ze naar www.mindymusic.nl gaan. En ik heb mijn eigen page op Facebook. En dat is facebook.com/mindy.music.media.more. Maar dan kun je ook gewoon via mijn site komen. Dus. En dan kun je me liken.